Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat premier Pisas de rust probeert te bewaren. Tenminste, dat kan worden geconcludeerd uit het was niet aangegeven als persconferentie, maar het was een uitgebreid gesprek met de pers, waarbij de premier onder meer aangaf dat hij het als zijn plicht ziet om de rust te herstellen na de recente confrontatie tussen partijgenoten Charles Cooper en Javier Silvania. Volgens Pisas doen ruziende politici het land geen goed en is het nu tijd voor verzoening en communicatie. Maar over een van de punten waarover werd geruzie is wel verder ingegaan. Want volgens Charles Cooper is er onder het bewind van Silvania heel veel geld naar een bedrijf in Malta gestuurd. Er zijn nu verschillende bedrijven benaderd om onderzoek hiernaar te gaan doen. Het gaat om bedrijven die moeten kijken hoe het gaat met online gaming activiteiten van Curaçao. Volgens Cooper zou een Maltees bedrijf jaarlijks meer dan 8 miljoen krijgen van Curaçao, in zijn woorden, van Silvania voor werkzaamheden. Volgens Silvania en degene van het bedrijf zelf gaat het om een veel kleiner bedrag, namelijk om 3,4 miljoen euro sinds 2022. Die zo zijde betaald aan Random Consulting voor werkzaamheden rond de modernisering van de Curaçaose online goksector. Maar Pisas vindt het vooral belangrijk dat de twee stoppen met ruzieën en dat er onderzoek wordt gedaan en tot die tijd wil hij er niet veel meer over kwijt. Silvania blijft bij MFK, dat heeft Ramon Jong gezegd namens de MFK. Hij is de voorzitter van het partijbestuur en natuurlijk parlementariër. Hij heeft gesproken met Silvania, hij heeft gesproken met Charles Cooper en volgens Jong heeft het bestuur met Silvania een goed gesprek gehad. Eerder kwam daar geen reactie op, maar nu is hij een afspraken gemaakt dat Silvania geen enkele andere plannen heeft in zijn politieke carrière. Hij heeft aangegeven dat hij nergens naartoe gaat, geen nieuwe politieke partij zal oprichten en bereid is om zijn bijdrage aan de MFK voort te zetten. En ja, dat komt omdat er na die ruzie tussen Charles Cooper en Silvania allerlei geruchten de kop opstaken. Maar volgens Jong is er gesproken met Silvania en gaat hij niet ergens anders naartoe en verlaat hij ook de MFK niet. Grondig onderzoek bij domeinbeheer. Dat werd ook aangekondigd bij een persconferentie van het bestuur van de MFK. Ook minister-president Gilmar Pisas was daarbij aanwezig. En hij heeft laten weten dat medewerkers van domeinbeheer een kennisgeving zullen ontvangen over de start van een onderzoek. En dat gaat weer om de ruzie tussen Cooper en Silvania. Silvania had laten weten dat er beter een onderzoek kan worden uitgevoerd bij domeinbeheer, in plaats van dat Cooper zich bemoeit met de online gaming sector. Nou, volgens Pisas wordt er een onderzoek ingesteld en dat gebeurt bij domeinbeheer en de stichting Fonds Cas Popular. En er zullen worden gekeken of verhalen over vermeende onregelmatigheden bij de gronduitgifte daadwerkelijk hebben plaatsgevonden. Volgens het CBS daalt de werkeloosheid naar 5,1%. Dat heeft het Centraal Bureau voor de Statistiek gisteren bekendgemaakt. Het is een van de resultaten van het thema arbeid uit de sociale enquête 2025. Die is vorig jaar uitgevoerd in de periode van september tot en met november. En het gaat onder meer om arbeidsparticipatie. En daaruit blijkt dat tussen 2024 en 2025 het werkloosheidspercentage op Curaçao is gedaald van 7,8% naar 5,1%. Het aantal werkenden is ook gedaald van bijna 72.000 naar bijna 71.000. En de jeugdwerkeloosheid is licht gedaald van 16,3% in 2024 naar 16% in 2025. Dat zijn een paar van de resultaten van het onderzoek. En op de webpagina van het CBS kunt u meer gegevens vinden als u dat wil. Ontwikkelaar reageert op brandstichting. Het was het verhaal van deze week. Er werd eerder aan het begin van de week 3 auto's in brand gestoken in de Frederikstraat. Een dag later een container. En de ontwikkelaar, die laat weten, mijn naam is Erik, heeft extra gereageerd op de situatie. Hij zegt zeer
verslagen te zijn door de brandstichting, maar wil vooral de communicatie open houden. En hij legt uit wat hij aan het doen is in de Frederikstraat. Hij heeft na een dramatische gebeurtenis waarbij hij een overlevende was van een vliegtuigongeluk besloten zijn inzet, zijn geld in te zetten in het mooier maken, in het opknappen van Curaçao. Hij zegt, ik ben in Curaçao, ik heb altijd hard gewerkt, mijn dochters zijn hier geboren en opgegroeid. En ik heb in de Hoogstraat nu een project waarbij ik het mooier wil maken, monumentale panden wil gebruiken voor het eiland. En hij betreurt dat er allemaal wordt gezegd dat het buitenlanders zijn die de mooie stukjes op Curaçao proberen in te pikken. Dat is allemaal niks van waar. Hij zegt, ik ben hier op Curaçao omdat ik gezamenlijk het land mooier wil maken. Dus hij hoopt dat het daarmee een einde komt aan het geweld. Geld naar restauratiefonds. Het Curaçao's Museum heeft een steun in de rug gekregen voor de toekomst. Tugboat Beach Curaçao overhandigde namelijk gisteren een cheque van 7.500 gulden aan museummanager Judaline Seintje. Het is de volledige opbrengst van de Blue Wave Charity Auction. Die werd georganiseerd rondom de WK-campagne van het nationale elftal. Ook schonk reisorganisatie Conrenden een reeks gesigneerde wedstrijdshirts van het nationale elftal aan het museum. En de financiële bijdrage gaat rechtstreeks naar het restauratiefonds van het monumentale hoofdgebouw. Diefstal bij Klein College, dat gebeurde gisteren en het is soms eigenlijk niet te bevatten dat mensen zo ver gaan. Maar bij het Klein College aan de Dr. Maalweg, waar gisteren door criminelen werd de hoofdstroom uitgeschakeld van een pand waarin het Klein College is gevestigd. Toen werd er ingebroken en de dieven gingen er vandoor met aluminium ramen en deuren. De politie heeft aangifte opgenomen en een onderzoek ingesteld naar deze diefstal. Wij gaan even naar een break, zijn zo bij u terug met meer nieuws. Wacht er even op. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We gaan verder met Sint Maarten, want daar wordt gewaarschuwd voor sargassum. Het gaat om seizoensgebonden sargassum. Die is aangespoeld langs de kustgebieden. En de Collective Prevention Services, CPS, roept inwoners en bezoekers op om de nodige voorzorgsmaatregelen te nemen. Wanneer het zeewier zich ophoopt langs de kust, begint het te ontbinden. Dat gaat stinken en dat kan ook zorgen voor irritatie van de ogen, neus en keel, hoofdpijn, duizeligheid, misselijkheid, hoesten en ademhalingsproblemen. CPS roept de bevolking op zich voor te bereiden als ze naar het strand gaan en bijvoorbeeld ook naar hun huisdier te kijken. Want ook honden en andere dieren kunnen hinder ondervinden van het inademen van de geur van de sargassum. En dan op Curaçao heeft de ministerraad gisteren een Spaanse influencer ontvangen. Een mooi beeld. Het gaat om de Spaanse influencer Emilio Fernandez. Om hem persoonlijk te bedanken voor zijn bijzondere inzet en de positieve aandacht die hij voor Curaçao heeft gegenereerd. Gedurende het WK wist Fernandez met zijn enthousiaste en authentieke verhalen over Curaçao de aandacht te trekken van duizenden Spaanse en internationale volgers. En Cinex was er ook bij betrokken om te zorgen dat Emilio daadwerkelijk op bezoek kwam op Curaçao en ook werd ontvangen door de ministerraad. Hartstikke positief. Dan gaan we naar een interview met Samira Rafaela. Zij was als Curaçaose Europarlementariër in Europa namens D66. Daar is ze mee gestopt en ze heeft nu een boek geschreven. We praten met haar over het boek Let's Talk About Our Bodies. En dat moet het baarmoedertaboe doorbreken. Wat het precies inhoudt, dat legt Samira zelf uit. De naam zegt het al, laten we over ons lichaam praten. Ik ben een aantal jaren geleden, toen ik nog Europarlementariër was, begonnen met het initiatief Let's Talk About Our Bodies. Dat gaat over vrouwengezondheid. We besteden te weinig aandacht aan vrouwengezondheid en daar is te weinig geld voor.
Daar is te weinig kennis over. En zeker alles wat te maken heeft met de baarmoeder gerelateerde aandoeningen. Alles wat te maken heeft met hormonen. Het begon met een persoonlijk verhaal. Namelijk dat ik zelf ook gediagnosticeerd werd met vleesbomen. Vleesbomen komt heel veel voor onder vrouwen. Hier in Nederland hebben we gezien dat 40-70% van de vrouwen met vleesbomen te maken krijgt. En zeker zwarte vrouwen. Dus we zien dat het onder zwarte vrouwen en Afro-Caribische vrouwen veel meer voorkomt. Ik ben toen in mijn omgeving beginnen te praten over die vleesbomendiagnose. En toen merkte ik dat veel vrouwen het hebben, maar ook veel vrouwen niet wisten wat het was. En dat zette mij op het spoor van vrouwengezondheid. Dat het onderbelicht is, dat we er te weinig over praten en dat we er te weinig kennis over hebben. En daar gaat mijn boek over. Het gaat over het doorbreken van het baarmoedertaboe. Omdat er veel schaamte is om daarover te praten. Alles wat met die baarmoeder te maken heeft. Met menstruatie, met menstruatiepijn of met hormonen. Denk aan de menopauze of de overgang. Daar zit een taboe op. En ik wil... Ook onderling bij vrouwen. Ja, ik vraag natuurlijk als man zijnde, want misschien logisch dat het minder met mannen wordt besproken en meer met vrouwen onderling. Dat zou ik niet weten. Het zou juist ook meer met mannen besproken moeten worden, omdat we er allemaal last van hebben. Juist omdat we niet genoeg over het onderwerp praten en vrouwen onderling elkaar ook niet goed informeren, maar ook er soms schaamte is bijvoorbeeld om eerlijk toe te geven dat je hele hevige menstruatiepijn hebt en daardoor niet kan werken. Blijft dat probleem, dat blijft onderbelicht en het komt niet aan de oppervlakte. En mannen spelen een hele belangrijke rol om het ook normaal te maken. Om niet mee te doen aan die schaamte. Heel veel mannen, ze hebben partners, vrouwen, dochters, zussen, moeders. En die vrouwen lopen daar ook allemaal tegenaan. Als wij dat gesprek normaliseren over de problemen die we ervaren als vrouwen, dan zullen we ook zien dat vrouwen beter kunnen meedoen op de werkvloer. Dan zullen we zien dat vrouwen zich prettiger voelen bij alles wat ze moeten doen elke dag. En het betekent ook dat we daar economisch ook beter van worden. Hè? Meer mensen die mee kunnen doen op de werkvloer. Minder die uitgesloten worden, ja. Minder mensen die uitvallen door ziekte. Dus uiteindelijk is het een probleem dat ons allemaal aangaat. Maar mooi dat je dat zeg maar vanuit je politieke carrière hebt opgepakt en nu daar dan de tijd voor hebt genomen om dat boek te schrijven. Je hebt daarbij ook gesproken met Curaçaose vrouwen, onder meer Giselle McWilliam. Je hebt met Shema Rouse gesproken. Waarom heb je daarvoor gekozen? Ja, en ook met Alexandra Atalita. Ik heb daarvoor gekozen om een diverse groep van vrouwen te spreken. Om ook te laten zien dat het probleem breed verdeeld is onder verschillende vrouwen. Het maakt niet uit welke vrouw je spreekt. Elke vrouw kan last hebben van baarmoeder gerelateerde aandoeningen of hormonen. En je ziet ook terug in mijn boek dat deze vrouwen allerlei verschillende functies en rollen hebben in de maatschappij. En bijvoorbeeld Giselle zit in de politiek. En ik heb ook in de politiek gezeten. En het is heel moeilijk om in zo'n publieke functie te zitten. En tegelijkertijd heb je ook met dit soort klachten te maken. En ik denk dat het heel belangrijk is om te laten zien dat welke vrouw je ook bent, publiekelijk of niet, we maken hetzelfde mee. En juist de vrouwen die een publiek platform hebben, zoals ik dat ook als politica had en nog steeds heb, moeten hun platform, vind ik, zo goed mogelijk gebruiken om dit probleem te bespreken. Zodat we ook aan andere vrouwen laten zien dat het oké is om erover te praten. En het boek is inmiddels op Curaçao te verkrijgen bij de Bruna. Mensen die meer willen weten kunnen daar terecht. Ten slotte gaan we nog naar internationaal nieuws. We hadden het er gisteren al over. Maar het bezoek van Mike Eman, de Arubaanse premier, aan Peru is niet onopgemerkt gebleven. Hij werd geïnterviewd door verschillende toonaangevende media in Peru, waaronder Latina Noticias, RPP Noticias, Diario Gestión en Revista Stakeholders.
Daar sprak Mike Eeman over de groeiende relatie tussen Aruba en Peru, de kansen voor toerisme en handel, de verbetering van de luchtverbindingen en de mogelijkheid om Aruba te positioneren als een hub tussen het Koninkrijk der Nederlanden en Latijns-Amerika. Daarnaast benadrukt hij de waardevolle bijdrage van de Peruaanse gemeenschap aan de ontwikkeling van Aruba. Hij was in Peru vanwege de inauguratie van Keiko Fujimori, de nieuwe president van Peru. En Mike Eeman was daar namens het Koninkrijk der Nederlanden. We zijn daarmee aan het einde gekomen van deze aflevering van Access Journaal. Morgen zijn we er weer en ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens. Dag. Oké.